Nou, kijkers van L1, ik heb juist een interview gedaan. Het was heel spannend. Ik heb veel dingen gezegd, waar ik nu een beetje speed van heb. Dus klik even hierop. Dan zie je wat ik heb gezegd. En misschien is dan een leuke reactie plaats. Heb je een toe? Deze? Doe wel eens op een stiesje. Dankjewel. 1, 2, 3. Marseille met 1 miljoen. Dat is beter weer. Dat vind ik eigenlijk lastig. Dat vind ik eigenlijk een hele lastige. Ik vind vastgelopen eigenlijk ook heel leuk. Ik ga nooit meer zingen, laten we dat dan maar doen. Ja? Ja, toch. Ja. Franse chansons. Ik ga niet zoveel met Limburgse muziek. Maar de zingt wel in de plat. Ja, zeker. Maar daar heb je er niks met. Niet veel, ik vind Rowan IJsweg leuk. Dat is zoiets met gezegd. Escargot. Ja, ik hou niet zo van zoetigheid. Is dit van The Fly? Nou, nee. Oeh, daar is heel veel met teleurstellen. Ja, ik zie het, ja. Ik ben al bang voor Facebook. Je kan het dicht en plie maken met een stuk Fly. Nee. Oké, dan weten de lui backstage dat ze dicht dat niemand aanbieden. Nee, gewoon een escargot blijven geven. Wien. Ja, Wien vind ik wel lekker. Het is ook langer van genieten. Met peisjes snellen. Ik zie nog wel vaak met beren op het podium staan. Ja, je moest een beetje met de lui inleven en dergelijke. Het blijft ook Limburg, hè. Ja. Maar als je op een vriendenhoven op de bank zit... Lekker goed wijntje, wit wijntje. Heerlijk. Ja. Okay. En wat voor soort rode wien? Wat voor soort rode wijn? Meestal wel Italiaanse ook, dat is een beetje spannend te zeggen. Italiaans? Dat is ook heel lekker. Meen je dit? Ja. Frans vind ik ook heel lekker. Was Kees dus Italiaanse rode wijn? Nee, dan zeg ik toch maar Frans voor het beeld. Fabrizio. Was je vaak met hem vergeleken? Dat wordt vaak extra gezegd, ja. Maar een Italiaan en een Fransman, dat is verschillend. En ik keek vroeger altijd tegen Fabrizio op, zeker. Fabrizio was een goed huis voor mij. En nog steeds veel chique leutjes. Luister nog wel zeker. Ja. Wat vind je ervan dat ze heel vaak met hem was vergeleken? Ik snap de lui. Een zonnebril en zingen we een taal, dus ik snap het wel. Ik snap dat er een vergelijking is. Ja. Is dat dan ook een compliment of denken ze van oeh, is Zeker wel heel veel druk? Zeker een compliment, want Fabrizio was een hele goede natuurlijk. Ja. Maar het is ook weer een beetje druk hè, van oké, wat hij bereikt, dat wordt ook van dicht verwacht. Ja, nee, ik word gezien verschillend en ik dan het op mijn manier en hij weet het op zijn manier gedaan, toch? Andrieu, dat liep me heel erg chic. Op het friethof, ja. Dus Andrieu, uit Zuid-Suus, ben ik. Maar als Fontana, dat kaartjes kopen voor dik op het friethof, hè? Dan is, dat doen. Dan is André Rieu misschien wel te gast bij dich. Dat is wel een zin, ja. En op het friethof denk ik wel, ja. Nou goed, ik doe live. Maar wat veel lui niet weten, en lui denk ik terug playback, dat komt door de vastelavond. Omdat ik zeg maar nog 3 dagen geen stem had. En ik praat zo de hele vastelavond. Ik denk dat ook een beetje corona heeft metgespeeld, denk ik wel. Maar ik zing altijd even de band met. Dus het is geen playback. Dus de band met zingen, dat wil ik wel duidelijk zeggen. Dus ik zing wel live, maar met de band met. Dus af en toe als ik dit dan hoor zich wel de band met zingen. Ja. Maar is er veel opmerkingen over? Af en toe krijg ik er wel opmerkingen over. Wat zeggen ze dan? En die playback, en die vroeg ze geld, en wat denkt deze kneet? Ja, dat krijgen ze zeker. Maakt het zich dan een beetje pissig of zeggen ze van... De meeste lui vinden het ook leuk, dus dat maakt het goed. En ik zing ook, dus ik weet dat ik zing. Dus als ik zou playbacken, dan zou ik me wel charmen. Ja. Dat zou ik wel zeggen. Ja. Nou, jullie weten dat nu, hè? Die lui weten het nu, dus... Dus dat heeft de wereld geholpen, hè? Nou, laat het open. Liever planten in de garage. Dat is meer lol, hè? Nee. Carnavalskraker. Omdat een zomerhit, dat is heel leuk. En wat het punt is met zomerhits, die zijn snel voorbij. En een carnavalskraker blijft wat langer hangen. Dus liever een carnavalskraker. Zit erop, vond je ervan? Heel leuk. Ja. Ja? Ja, zeker. Heel leuk. Dankjewel. Top, dik bedankt. Merci.